Dat weten we ook niet, in hoeverre de informatie daarover die naar buiten komt niet ook in hoge mate gemanipuleerd is. Je weet dat alles wat uit Rusland komt, moet je niet op het eerste gezicht vertrouwen. Het is een criminele staat met een criminele overheid. Het is een afschuwelijk land. Met Van Rossum, kunt u mij horen? We hadden een nieuwsweek van heb ik jou daar, hè? Nou, zeg dat wel. Waar wil je beginnen? Jongen. We hadden natuurlijk Omtzigt. Dan hadden we die BRIC-landen, weet je wel. Die vergaderden en er stond allemaal grote stukken in de krant. Dat was de nieuwe toekomst. En dat was een heel nieuwe wereldorde. Die zou naast de G7 worden opgetrokken. En nou, ik weet allemaal niet wat voor geweldige interessante praatjes waar ik allemaal niks van geloof. Dus daar wou ik eerlijk gezegd ook wel iets over zeggen. En wat houdt, nou ja, dan bovendien is Prigozhin uit de lucht geschoten. Of gesaboteerd of wat ook de oorzaak mogen zijn. Maar het zou wel erg toevallig zijn als hij toevallig naar beneden was gevallen. Dus ja, het was wel een topweek. Ja, nou, over Pieter Omtzigt hebben we het uitgebreid gehad in de vorige aflevering. Mocht je die gemist hebben, check hem eventjes, aflevering 469. We hebben het gehad over waar Nieuw Sociaal Contract voor staat en ook over die peiling 31 zetels voor Omtzigt. Dus laten we het vandaag hebben over Prigozhin. Er zijn wat geluiden dat hij in Afrika ook een keer dit trucje geflikt heeft. Dat hij net deed alsof hij was omgekomen bij een ongeval, maar dat hij gewoon onder de radar verdween. Ja. Geloof je dat hij dat nu weer doet? Nou ja, er was een filmpje waarbij je dat toestel naar beneden zag dwarrelen. En wie er ook in dat toestel hebben gezeten, dat weten we dan dus niet precies. Maar die kunnen het niet overleefd hebben. En er is, lijkt me wel reden om aan te nemen dat die Prigozhin, dat die natuurlijk wel op de lijst stond van personen die geëlimineerd moesten worden. En iedereen wees er ook op, dat leek me ook eigenlijk vrij passend. Nou ja, dat Rusland natuurlijk gewoon een maffiastaat is, gerund door een soort maffia. Maar in ieder geval lieden met crimineel gedrag. Dus wat dat betreft zou het een vrij voor de hand liggende actie zijn. Als Prigozhin nog leeft, ja, dat weten wij niet. En degenen die dat veronderstellen weten dat ook niet. Dus dat is een kwestie van totale onzekerheid. Mocht hij nog leven, dan zal hij in de komende maanden, neem ik aan, wel ergens opduiken. Maar dat lijkt mij toch ook wel weer een complotachtig soort van denken. Maar je zou zeggen, ze moeten een lichaam kunnen vinden. Het zou mij verbazen. Nou ja, je zag plaatjes van de lichamen die weggedragen werden. Ja, er zaten sowieso ook 3 bemanningsleden in. Dus die waren sowieso dood. Wie er verder in zaten, dat moet je aannemen. Wat daarover gezegd wordt, of dat waar is, daar ga ik maar vanuit voorlopig. Ja, maar dat zou ook nog die andere, die handlanger van het Wagner-leger zijn. Ja, die oorspronkelijke oprichter van die Wagner-groep, ja. Die zou het dan daarbij ook om het leven zijn gekomen. Ja. Maar voorlopig is dit dus allemaal speculatie. En lijkt het mij eigenlijk vrij redelijk om ervan uit te gaan dat het zo gegaan is als we nu allemaal denken. Namelijk dat de hele top van Wagner uit de lucht geschoten is. Was het een explosief? Was het toestel gesaboteerd? Het lijkt mij niet erg waarschijnlijk dat het door lucht doelgeschut is vertroffen. Want dan had het in mijn gevoel niet zo hulpeloos naar beneden kunnen dwarrelen, naar mijn gevoel. Maar goed, ik heb er geen verstand van. Ik ga voorlopig ervan uit dat wat iedereen aanneemt, dat klopt. Ja, er zijn 10 lichamen zijn er gevonden bij dat vliegtuig. En de zwarte dozen gaan ze nu onderzoeken, zegt de Russische onderzoekscommissie. Ja, goed, je weet dat alles wat in Rusland wel en niet gezegd wordt, is niet waar. Of is gemanipuleerd, of is gelogen, dus dat. Wat informatie van welke aard dan ook die uit Rusland komt, die je echt grondig te wantrouwen. En er waren er wel ook andere Wagner-collega's die zeiden van ja, als Rusland hier inderdaad achter zit, dan trekken wij opnieuw weer met een stoet richting Moskou om ze een lesje te leren. Ja, dat zal denk ik niet. Ik kan me voorstellen dat ze dat in woede en verontwaardiging bedacht hebben en gezegd hebben. Maar dat lijkt mij niet zo bijster. Waarschijnlijk eerlijk gezegd, omdat nu ten eerste is de top verdwenen van de Wagnergroep, als dat zo is. En in de tweede plaats zou het dan eerst bekend wat er gaat gebeuren. Dus dan kan
in feite de Russische staat zijn maatregelen nemen. De vorige keer was het een onverwachte ontwikkeling. Hmm. En dan bleek, en daarom breken ze totaal niet geanticipeerd te hebben. Hmm. Het is toch een hele andere situatie naar mijn idee. Ja, ja. En hoe kijk jij dan naar president Poetin, die dan wel zijn condolences overbrengt op de familie van Prigozhin? Nou, wat zal ik daarvan zeggen? Poetin is een crimineel. Poetin is een ongelofelijke boef die bovendien een ramp voor zijn eigen land is. Die bovendien een ramp is voor Oekraïne en bovendien een ramp is in zeker opzicht voor de rest van de wereld. Ja, daar valt niets positiefs over te zeggen. Aan de andere kant zou ik zeggen, is Poetin ook door de wijze waarop de Oekraïnse oorlog zich heeft ontwikkeld al. Zijn veel mensen daar natuurlijk nu onzeker en over geworden. Is Poetin natuurlijk al een zwaar aangeslagen figuur. Poetin is iemand die gedacht heeft dat hij in no time in feite de Oekraïne weer binnen de Russische invloedssfeer kon trekken. En het resultaat van deze daad is dat hij eerst nogal pijnlijke militaire nederlaag heeft geleden. A, hij is nog steeds per slotverrekening is hij in het defensief. B, is er een goede kans natuurlijk dat Oekraïne op afzienbare termijn lid van de NATO wordt. Misschien ook wel van de Europese Unie. En C, is de NATO ondertussen uitgebreid met Finland en Zweden. Dus in alle opzichten is precies het tegendeel bereikt van wat Poetin zich voor had gesteld te willen bereiken. Dus nee, de grote verliezer, hoe je dat ook ziet verder, en dat geldt eigenlijk ook voor die onverwachte daad van opstand van Prigozhin, die natuurlijk toch een hele vreemde indruk maakte. De grote verliezer van dit hele verhaal is uiteindelijk Poetin, lijkt mij. Hmm. Het is wel natuurlijk zo dat hij een signaal afgeeft naar die Russische elite, zo van let op, ontrouw heeft de dood tot gevolg. Ja, iemand had ook al het leuke idee om die hele elite te voorzien van een privévliegtuig. Nou, heeft denk ik die hele elite al een privévliegtuig, maar die zullen voortaan misschien iets langer nadenken voordat ze het privévliegtuig gaan gebruiken. Wel eens kunnen, ja. Nee, ik zie de toekomst van Poetin ook helemaal niet zonnig in. En ik ben bang dat hij ook, of ik ben bang, ik denk dat hij zelf ook realist genoeg is om zijn eigen toekomst niet al te zonnig in te zien. Want dan is het voor zo'n man natuurlijk het probleem, hoe lang blijft het zitten? Zal er niet tegen mij samengezweerd worden door tal van lieden? Kan ik ook nog misschien een vliegtuigreisje maken, ja of nee? En als ik ouder word en ik word gebrekkig, hoe moet ik dan verder? Met name ook met al die dingen die ik op enorme schaal bij elkaar gestolen heb. Hmm. Zal uiteindelijk niet toch met de keizer of de tsaar, hoe je het maar precies wil noemen, afgerekend worden op het moment dat die enige vorm van zwakte vertoont. Hmm. Dat laatste lijkt mij tenslotte natuurlijk ons. Uiteindelijk gebeurt dat toch. Dat is de dramatiek van alle autocratische alleenheersers. Dat ze meestal heel beroerd aan hun eind komen. Hmm. Omdat natuurlijk zolang zij leven en effectief handelen, kunnen ze wel aan de top blijven zitten. Maar dat, vaak is dat niet eindeloos mogelijk. Nee. En volgend jaar zijn er weer presidentsverkiezingen in Rusland, hè? Ja, nou goed, daar moet je ook rekening mee houden. Maar goed, dat zal zo gemanipuleerd worden dat hij ongetwijfeld zal winnen. Daar twijfel ik verder niet zo aan. En mijn nu geschetste scenario is in feite de middellange termijn. En ik spreek van middellange termijn omdat Poetin 69 is, niet meer de jongste. Geen idee, hij zal de best denkbare medische zorg hebben, maar of je nu denkt in termijnen van over 5 jaar of over 15 jaar, maar op een goed moment zal er iets met hem gebeuren. Ja. Dood, hij wordt ziek, daar zijn allerlei scenario's mogelijk. Er zijn ook, of hij wordt uiteindelijk toch opgeruimd door een paleisregulatie. Ja, hij werkt nu niet de indruk dat hij al vertrekt volgend jaar. Nee, dat zal hij. Hij zal absoluut niet willen vertrekken volgend jaar. Want dan wordt hij dus 70, dat is tegenwoordig nog goed te doen natuurlijk. Ja, sterker nog, er zijn mensen die zeggen hij wil net als in China de grondwet wijzigen, zodat hij zich voor het leven tot president kan kronen. Ja, maar goed, dat zijn toch uiteindelijk is grondwetswijziging, als het puntje bij paaltje komt, een slag in de lucht.
als er een paleisrevolutie is en er is een soort samenzwering en ze schieten je dood, dan kun je 10 keer de grondwet hebben veranderd, maar dat helpt geen kloot. Dit is machtspolitiek op een niveau waarbij het met die grondwet, dat is symbolisch, dat moet je niet altijd serieus nemen. Nee. Hey, en dat Wagner-huurlingenleger, waar gebruikte Poetin dat voor? Ja, dat ik begreep uit die stukken in de krant, dat Prigozhin toch in vrij hoge mate zelf bepaalde wat dat Wagner-leger uitspookte. En dat hij zelf ook situaties koos waar dat leger iets kon doen wat ook een winstgevend was. En dat hij zelf ook een heel bedrijf had eigenlijk om de resultaten van die Wagner-interventies, om die financieel te gelden te maken. Want het stond niet onder macht van het ministerie van Defensie in Rusland. Hè? Het was echt particulier. Nee, precies, het was particulier zonder meer. Ja. En ze waren ook niet alleen in Rusland actief, maar ook in Afrika. Op tal van plekken waren ze in feite actief. En als je natuurlijk een goed getraind legertje hebt van 5000 man, voorzien van de allermodernste wapens, dan ben je natuurlijk in veel Afrikaanse landen of in veel van de derde wereldregio's. Ja, daar ben je natuurlijk het haantje, dat begrijp je wel. Heb je altijd te maken met mensen die geen uitgebreide gevechtservaring hebben en waarschijnlijk ook niet de toerist zijn met de allermodernste apparatuur. Dus daarbij kun je al heel snel, kun je daar heel effectief optreden. Hmm. Dus Poetin kon dat leger eigenlijk gebruiken om het vieze werk, de vieze klusjes op te lossen. Ja, maar Prigozhin werkte ook voor eigen rekening, begreep. En op een gegeven moment heeft dat Wagner-leger zich toch meer richting of tegen Poetin gekeerd en was het een gevaar en moest... Dat had een hele praktische oorzaak, namelijk dat ze meevochten in de Oekraïne. En daar waarschijnlijk ook vrij effectief waren vergeleken met de rest van het Russische leger. Want het was natuurlijk een professioneel apparaat wat gevechtservaring had. Maar dat ze klachten hadden over dat Prigozhin klaagde over het feit dat hij niet voldoende munitie kreeg aangeleverd, waardoor hij soms kwetsbaar was. Vooral omdat natuurlijk die oorlog in de Oekraïne zich een hoge mate ontwikkeld heeft. Een soort van artillerieoorlog. En als je ziet wat ze daar verschieten, zegt, dat is ongelooflijk werk. Mm. Sowieso wordt eigenlijk de artillerie altijd die wordt altijd miskend. Die speelt een veel belangrijke rol in militaire operaties dan de meeste leken denken. Mm. Ja. En ze verscheen ook na lange tijd van de radar te zijn verdwenen in 2014 weer bij de annexatie van de Krim. Daar zijn ze ook bij betrokken geweest. Nou, dat zou best kunnen natuurlijk. Ja, maar goed, dat was ook onverwacht. En ja, dan wordt er natuurlijk, als iets heel onverwacht is, wordt er ook voor het algemeen geen effectieve tegenstand geboden. Hmm. Ja. Is de Wagner-groep nu verleden tijd of komt er een nieuwe leider en gaat die Wagner-groep gewoon door? Nou, ik vind dat heel moeilijk te beoordelen. Zit het in een vakantiehuisje op Texel in het dorp Den Hoorn. Ik heb helemaal geen privé informatiedienst, om het maar even zo te noemen. Dus dat zou kunnen. Mij lijkt het vrij waarschijnlijk dat het wel eens een beetje afgelopen is met de Wagnergroep. Maar ik durf daar helemaal niets met zekerheid over te zeggen. Nee. Het schijnt ook, want dat zeggen ze, dat die groep niet ideologisch gedreven is, maar sommige leden zouden toch wel de nazi's ook aanhangen en hun denkbeelden. Ja, dat is denk ik meer symboliek dan iets anders. Als ik het dan maar goed begrepen heb en ik tel het bij elkaar op, dan was dit toch in allerlei opzichten een militair apparaat wat in hoge mate commercieel functioneerde. Hmm. Zeker gek dat ze zich zo druk hebben gemaakt daar in die Oekraïne, omdat dat dit toch, ja... Er zijn ontzettend veel doden. Het is echt een beetje reguliere oorlogvoering natuurlijk. Ja. Terwijl wat ze in Afrika doen, dat is natuurlijk iets fundamenteel anders. Ja. Hoor je ook uit andere delen van de wereld, bijvoorbeeld Biden, die zei dat ook, van nou ja, er is weinig in Rusland wat daar gebeurt waar Poetin niet achter zit. Dus het lijkt er wel op dat hij die aanslag op Prigozhin heeft goedgekeurd. Dat weet Biden zelf ook niet met 100% zekerheid. Hoewel de Amerikanen steeds vrij goed geïnformeerd bleken over wat er daartoe gaat, hoe het daartoe gaat in dat Kremlin. En ik heb geen idee, eerlijk gezegd, maar het lijkt mij waarschijnlijk. Meer kun je er toch niet van zeggen. Nee.
Overigens, het Russische onderzoeksteam heeft ook resultaten naar buiten gebracht. En zij bevestigen de dood van Prigozhin. Nou ja, dat weten we ook niet. In hoeverre de informatie daarover die naar buiten komt niet ook in hoge mate gemanipuleerd is. Hmm. Dat weten we niet. Je weet dat alles wat uit Rusland komt, moet je niet op het eerste gezicht vertrouwen. Nee. Het is een criminele staat met een criminele overheid. Het is een afschuwelijk land. Hmm. En dat is voor een belangrijk gedeelte is dat land gemaakt door Poetin. Ja. En het scenario, gezondheid, het scenario waarin Prigozhin onder de radar wil blijven en doet alsof hij dood is. Maar is het eigenlijk niet? Acht je dat waarschijnlijk als je de berichten zo leest? Nee, dat dacht ik. Dat kan natuurlijk. Ja, dat kan. Maar dat acht ik niet waarschijnlijk. Want er was toch een verhaal van een tweede vliegtuigje dat er ook bij betrokken was? Nou, in ieder geval was dat op het beeldmateriaal niet te zien. Dan dacht je toch alleen maar een toestel wat vrij langdurig naar beneden dwarrelt. Voor zover je dat een beetje zien konden, was er een vleugel af. Maar nogmaals, ik wil hier bepaald niet de deskundige spelen. Nee. En dit leidt natuurlijk ook allemaal af van de strijd in Oekraïne. Want ja, dat lijkt toch een beetje te stagneren. Al zijn er berichten dat Oekraïne bezig is om de Krim weer te heroveren. Er waren vooral allerlei berichten deze week dat de geallieerde adviseurs van de Oekraïne, in het bijzonder de Amerikanen en ook wel de Engelsen, dat die vonden dat de Oekraïne zijn leger verkeerd gebruikte. En dat het eigenlijk over een te breed front gebruikt werd. En dat ze er verstandig aan zouden doen om, laten we zeggen, veel meer de zaken centraal te houden. En zich te richten op het terugkrijgen van de Krim. Mm. Ja. Ja, het zijn natuurlijk Oekraïense bevelhebbers die dicht wel in de gevechten staan. Dus je moet je toch enigszins voorstellen dat ze weten wat ze doen en waarom ze dat doen. Maar nogmaals, er was veel kritiek op de wijze waarop ze de problemen aanpakken. Ja. En we weten ondertussen van al die mijnen en zo, en dat kunnen we breder generaliseren en we kunnen stellen. De Russen hebben hun defensie goed georganiseerd. En de geluiden die je natuurlijk ook nog hoort, hebben wij het eigenlijk eerder in een podcast al over gehad. Naar aanleiding van het boek dat jij hebt gelezen over moderne oorlogsvoering. Je ziet heel veel drones in de strijd in Oekraïne. Ja, dat zijn relatief goedkope dingen natuurlijk. Het zit ook technisch niet altijd ingewikkeld in elkaar. Hè? Maar ze blijken enorm effectief. En omdat ze niet al te duur zijn, waarschijnlijk ook in de productie niet. Bij je is het ook niet rampzalig als een groot deel verloren gaat. Want ik begreep dat een vrij groot deel van die drones verloren gaat. Maar bijvoorbeeld ook die zeedrones. In feite gewoon een soort van bootjes. Radiografisch bestuurde bootjes, neem ik aan, met een hoop explosieven erin. Die bleken ook heel effectief te zijn. Dus ja, om bemande vliegtuigen, dat is hartstikke handig als je daarmee veel kunt bereiken. Want bij bemande vliegtuigen, ja, het is een beetje een open deur natuurlijk, maar schiet je zo'n ding neer bij je piloot kwijt. Het was bijvoorbeeld bij de Duitse luchtmacht, was het al een enorm probleem in de Battle for Britain. Dat er tenslotte 900 hooggetrainde Duitse piloten gevangen zaten in Engeland. Die dus of aan de parachute boven zee of boven land naar beneden waren gekomen. Hmm. 900 hooggetrainde piloten, dat is serieus werk. Je ziet dat nu aan die F-16's. Dat die lui die dat met die dingen moeten gaan vliegen, dat die maanden getraind moeten worden. En daar kun je ook wel bij iets bij voorstellen als je ooit hebt gezien hoe zo'n ding effectief moet worden gebruikt. Ja, en dus wat dat betreft een oorlog met oude en nieuwe aspecten. En er zijn ook mensen die zeggen, ja, het wordt uitgevochten zoals dat ook in de Eerste Wereldoorlog gebeurde. Ben je het daarmee eens? Ten dele ziet die oorlog er in die zin ook wel een beetje uit zoals toen. Dat komt omdat er weer een groot loopgravensysteem geconstrueerd is. Dat is natuurlijk ook typisch voor de Eerste Wereldoorlog. Loopgravensystemen zijn natuurlijk altijd een signaal van stilstand. Want dat mensen graven zich in, zoals dat heet. Dus dat betekent dat er niet verwacht wordt van nog van de ene of van de andere kant, want er spoedig enorme vorderingen zullen worden gemaakt. En ook de Eerste Wereldoorlog was in hoge mate een artillerieslag.
Dus dat die twee dingen zijn, die zijn vergelijkbaar. En nogmaals, artillerie wordt altijd onderschat als wapen in de oorlogvoering. Omdat het voor leken ook, ja, maar de leek denkt toch aan een soldaat met een geweer en zo'n putje zit, zo'n schuttersputje zit en zo. Maar een omvangrijk artillerieapparaat, dat is complex. En daar is een hoop rekenerij aan. Maar misschien moet je bedenken dat Napoleon een artillerieofficier was. En veel van zijn onverrassende resultaten bereikte omdat hij enorm goed met die artillerie kon manoeuvreren. Ja, artillerie is van het grootste belang. Daar is ook de meeste behoefte natuurlijk aan ammunitie bij die artillerie. Ja. Dus ja, omdat we natuurlijk veel beter geïnformeerd zijn. Dat we niet alleen drones hebben die het terrein kunnen verkennen, maar we hebben ook satellieten die een relatief enorm oplossend vermogen hebben. Dat hadden we bepaald niet in de Eerste Wereldoorlog. Hmm. Al had je toen natuurlijk wel vliegtuigen voor het eerst die bij de verkenning van het terrein van de tegenstanders een rol speelden. Hmm. Ja, en in hoeverre kan de padstelling die we nu zien en die wellicht ook nog wel eventjes aanhoudt, op een gegeven moment leiden tot de bereidheid om te gaan onderhandelen? Ja, dat zou kunnen. Die is er volgens mij aan beide kanten op dit moment nog niet. Poetin denkt natuurlijk van, nou ja, ik kan afwachten. Hè? Ik heb een relatief grotere reserve dan de tegenstander. En is in die zin ook wel wat grotere ruimte. En het is ook wel duidelijk dat de Oekraïners toch nog even in de lijn van wat vorig jaar gebeurde, nog steeds heel positieve verwachtingen hebben voor van de strijd. Dus dat zit er voorlopig denk ik niet zo in. Nee. Al zal er, denk ik, ik ben natuurlijk helemaal niet de enige die dat denkt, dat de Oekraïners, dat het heel moeilijk zal zijn om alle Russen van het Oekraïns grondgebied weg te jagen. Dat er misschien ook een beetje de vraag moet stellen, ja, hoeveel moet je van de rest van de Oekraïne in paard laten schieten in ruil voor die soevereiniteit over de nu nog door de Russen bezette gebieden? Ja. Ja. Misschien moet je zeggen, nou ja, we veroveren de Krim terug en dan stoppen we. Nee, ik weet het niet. Ja. Ik heb vanaf het begin gezegd, het is niet aan mij om de Oekraïnse militaire leiding voor te schrijven wat ze willen, dat ze niet moeten gebeuren. Zij moeten weg, zij brengen de offers. Ja. Wij moeten ze voldoende spullen leveren. Ja, maar kijk, die steun kan natuurlijk op een gegeven moment afbrokkelen. Je kunt zeggen, het gaat te veel kosten, de oorlog. Binnenlands wordt het een probleem. Of de steun vanuit het buitenland, dat is met name voor Oekraïne relevant, brokkelt af. En dan heb je misschien die padstelling dat je toch naar de onderhandelingstafel gaat. Ja, nou ja, we lopen natuurlijk, kijk, de militair gesproken is die toch de belangrijkste hulppartijen, dat zijn de Verenigde Staten. En dan hadden ze twee zo'n goede lens zijn voor Europa om ook zichzelf militair verder en effectiever te ontwikkelen. De Verenigde Staten zijn een hele onzekere bondgenoot geworden. Je ziet nu een brave bejaarde Biden die de hele tijd in de traditionele manier over de Amerikaanse aanwezigheid in de wereld en binnen het Noord-Atlantisch bondgenootschap. Maar we weten allemaal dat de dorp eigenlijk op de loer ligt. En dat hij een redelijke kans maakt om te winnen. Als je een beetje doorrekent, dan zie je dat Biden echt vrij dik moet winnen in 2024 van Trump te winnen. En dat heeft allemaal te maken met dat electoraal college. Ja. Is het zo dat het historisch gezien altijd zo is dat een oorlog altijd eindigt? Nou, dat hoeft niet. Er zijn oorlogen die niet eindigen, maar dat betekent meestal, een klassiek voorbeeld is de Koreaanse oorlog, die is nooit geëindigd. Er is alleen een wapenstilstand gesloten. Niet meer dan dat in feite. En je zou zelfs kunnen zeggen, als je nou aan Duitsland denkt, dat het echte einde van de oorlog eigenlijk pas komt in de late jaren 60, de jaren 70 en tenslotte. In 89 met de 90 uit de hereniging. Want de onderhandelingen voor de hereniging van Duitsland in 89, 90, die heette 2+4.
En die vier waar het dan over gaat, en voordat je denkt, wie zijn dat in godsnaam? Dat zijn natuurlijk vier bezettende mogendheden. Die moesten ook nog, dat moest allemaal nog afgehecht worden. Dus het kan lang duren voordat er een blijvende, stabiele eindresultaat is en de oorlog is afgelopen. Dus in Korea is een wapenstilstand gesloten, maar technisch zijn ze daar nog steeds in oorlog. En je weet hoe gek die Noord-Koreanen zijn. Dat is nou echt een gekkenhuis. Ja. En de levering nu van F-16's, Noorwegen heeft aangekondigd, we gaan er ook aan meedoen. Kan dat nou een gamechanger zijn in die oorlog voor Oekraïne? Nou, dat kan ik mij. Het kan heel effectief zijn. Dat hangt er ook een beetje vanaf hoe effectief het Russische verweer tegen die F-16's is. Die F-16 is een toestel wat een effectiviteit getoond heeft in de loop der jaren. Dat we nu allemaal bereid zijn om dingen aan de Oekraïne te geven, ligt natuurlijk ook dat feit dat ze bij ons wel zo'n beetje aan het eind van hun historische Latijn waren. Ik heb geen idee of het een echte gamechanger zou zijn. Dat kan ik me niet zo goed voorstellen. Ja. Ja, er zijn ook mensen die zeggen, de echte gamechanger, dat is een kernwapen als dat ingezet gaat worden. Ja, dat moet natuurlijk. Kijk, voor Poetin is het interessant dat we bang blijven voor dat kernwapen wat hij heeft. Maar daar zou ik me niet al te druk over maken, eerlijk gezegd. Maar ze roepen het natuurlijk iedere keer. En je zou kunnen zeggen, ja, ze roepen het nu al zo vaak, ze gaan het niet doen. Maar dat kan ook gevaarlijk zijn als je dat standpunt aanhoudt. Ja, dat kan. Dat kan. Maar nogmaals, mij lijken de kansen kleiner. Iedereen zal zeggen, nou, die verlossen wel, die voorspellingen, daar klopt er nou van. Dus die moet je dan maar rekening mee houden. Maar mij lijkt de kans buitengewoon klein. Niet natuurlijk nul. Kansen zijn nooit nul, maar de kansen zijn klein dat het hier zou kunnen komen tot de inzet van nucleaire wapens. Oké. En welke rol spelen andere geopolitieke ontwikkelingen nog in de oorlog? Stel dat China zijn positie weet te versterken ten opzichte van het Westen. Kan dat nog iets betekenen voor wat er in Oekraïne gebeurt? Nee, dat lijkt me helemaal niet. Als nou iets duidelijk is geworden, is dat China helemaal geen puf heeft om iets aan die oorlog in de Oekraïne te doen. Die willen daar afstand van houden. Daar komt bij dat het op dit moment met China helemaal niet rooskleurig gaat. In feite ligt de economie stil. Het ziet daar eigenlijk heel beroerd uit. De jeugdwerkloosheid is onwaarschijnlijk hoog. Investeringen zijn beperkt. Nee, China is voorlopig denk ik een betrekkelijk zwijgende figuur in dit conflict. Ik moet wel zeggen dat Rusland in hoge mate alleen staat. Dat wil zeggen, via blijkt wel dat de sancties maar een beperkt effect hebben. En dat komt natuurlijk omdat, als je aan die sancties denkt, dat de handel met de omliggende republieken, al die stands en zo, die is enorm geïntensiveerd. Dus je begrijpt ook wel hoe dat komt. Die rommel wordt allemaal doorgeleverd naar Rusland. Je ziet eigenlijk ook een beetje hetzelfde verschijnsel bij China. Amerika wil zich dan onthechten van China. Maar dat leidt er in de praktijk toe dat er een enorme expansie is van handel van andere landen in Zuidoost-Azië. Die in principe gaan onderdelen daar naartoe en die worden dan weer doorgeleverd naar China. Maar tenslotte toch de assemblage plaatsvindt. Ja. Dus het is in die zin is het niet zo makkelijk om iemand anders te isoleren voor straf. Of om eventueel zelf, laten we zeggen, je betrekkingen met een bepaalde producent te verminderen. En de landen die aangeduid worden als de Global South, met name geleid door India, kunnen die hebben natuurlijk een enorme afstand tot het conflict. Maar als die zich verder gaan distancieren en zeggen wij willen hier helemaal niks mee te maken hebben, kan dat nog invloed hebben op het verloop van het conflict, denk je? Dat lijkt mij niet. India heeft enorm geprofiteerd van het conflict. In de zin dat Poetin natuurlijk zijn energie kwijt moest, die hij niet meer aan Europa kon leveren. En die natuurlijk voor afbraakprijs aan India heeft. En daar is India natuurlijk enorm mee in zijn sas. In die zin is de oorlog een voordeel voor Indianen. Heeft India bijvoorbeeld nooit het gedrag van Poetin afgekeurd, bij mijn weet. Maar waarom zou het ook? Nou ja, om India nu te zien als een effectieve leider van de Global South, daar moeten we wel een beetje mee uitkijken met dit soort van
praatjes, niet waar? Dan moeten we ook even iets zeggen over die BRIC-landen die de afgelopen tijd samen vergaderd hebben. En dan krijg je van die geopolitieke stukjes in de kranten van, ja, dat is een heel nieuwe werkelijkheid en dat is een serieuze concurrent voor de G7. We gaan nou toch weg, joh. Laten we nou eens even kijken wie die BRIC-landen zijn. Nou, de B is van Brazilië. Door en door instabiele, rotzooierige staat, waarin het op elk moment altijd weer fout kan gaan. Als het dan niet een militaire coup is, dan komt die Bolsonaro terug. Je kunt Brazilië toch eigenlijk als land nauwelijks werkelijk serieus nemen. Hoe groot ook de potentie van Brazilië is, maar je ziet dus, Brazilië is door zijn wanorde en zijn enorme ongelijkheden niet een land wat effectief gebruik kan maken van zijn eigen mogelijkheden. Nou, wat hebben we dan nog meer? Rusland. Rusland is vervelend. We hebben heel veel last van Rusland. Rusland voert die oorlog. Maar Rusland is een second-rate nation. Rusland stelt op het wereldtoneel geen bal voor. De macht, laten we zeggen, Ruslands macht reikt niet verder dan de directe omgeving van Rusland. En bovendien is Rusland een land wat zich niet voorspoedig industrieel ontwikkeld heeft. Als je in Rusland iets kan, je kunt tot 10 tellen, dan heb je in de afgelopen 2 decennia sowieso al, niet waar, heb je Rusland verlaten en ben je ergens anders geld aan verdienen in de wereld. Wat hebben we dan nog meer? Rusland, BRIC, India. Nou ja, dat is dan tegenwoordig een enigszins effectieve dictatuur, als je daarvan spreken kunt. Maar India is een chaos. Hoe vaak heb ik al niet die anekdote verteld van iemand die zei, joh, beschouw je India als een natie? Ja, als India een natie is, dan is de Europese Unie ook een natie en een heel wat beter georganiseerde natie dan India is. Kijk nou, zo groot India is. Niet waar. Wat een immense bevolking, waar deels nog honger wordt geleden en deels high-tech spullen worden ontwikkeld. En is, in die zin is, moet je de effectiviteit van India op het wereldtoneel bepaald niet overschatten. Nou, dan hebben we China, dat verkeert in de doldrums, zoals dat vroeger heette. Daar gaat het op dit moment helemaal niet goed mee. Ik denk ook dat het hele Xi Jinping-fenomeen, niet waar, die verlenging van zijn zittingsduur en ook de bekende wijzigingen van de grondwet, waar dit soort van lui altijd mee komen, dat is helemaal geen gunstige ontwikkeling in een enkel opzicht. Dus zelfs China, niet waar, eigenlijk de enige werkelijke motor en werkelijke concurrent van de G7, daar gaat het op dit moment helemaal niet zeer goed mee. En dan tenslotte, niet waar, helemaal de zwakste kabouter in dit toneelstuk, Zuid-Afrika, kom op. Zuid-Afrika, daar gaat het bar en bol slecht mee. Niet waar, het is überhaupt de vraag of dat niet op een of andere wijze zal desintegreren. Dus laten we daar, en dan hebben ze nu dan al een nieuwe landen uitgenodigd, waarbij ik ook zag Argentinië en Egypte. Nou, als ik een club had, dan kan ik je wel vertellen, had ik helemaal geen zin om Argentinië en Egypte erbij te krijgen. Alsjeblieft niet, zeg. En er zijn ook nog mensen die zeggen van, ja, jij hebt het alleen al over de verschillen in India. Neem bijvoorbeeld de verschillen tussen Brazilië en China. Hoe moet je dat gaan rijmen met elkaar? Want die zijn immens. Ja, die zijn immens en dat niet alleen. Maar India en China zijn potentiële tegenstanders. Die hebben in Azië heel verschillende belangen. Dus ik vond al die BRIC-stukjes in de krant, dat je denkt, kom op jongens, we hebben allemaal wat geleerde praat, maar dat is allemaal meer symbool dan werkelijkheid. Ja, nou hebben ze ook de aanval geopend op de Verenigde Staten en de dollar, want ze zeggen van die dollar wordt ingezet dat, als economie. Dat is helemaal lachwekkend, het idee dat de BRIC-landen samen een nieuwe munt zouden creëren. Kom op, ik bedoel, vraag dat nou eens aan een econoom, die lach je de tent uit, hè. Zelfs de euro, die toch een betrekkelijk solide positie heeft, is als reservemunt kan die nog niet in de schaduw van de dollar staan. Als ik iemand kan adviseren die ergens naartoe wil, dan moet hij vooral gewoon van die prachtige ronde dollarbiljetten meenemen. Die kun je overal in de wereld gebruiken. Of op een onbewoond eiland in de Pacific zit, of dat je in Oost-Europa bent. Sterker nog, nu ik eraan denk, wat een lollig idee.
Ik ga de volgende keer dat ik naar Tessa ga, neem ik 2 biljetten van $100 mee. Kijk of ik kwijt kan niet. Ja. Daar een rolletje beschuit mee kan kopen in Den Burg. Ja. Ja, economen zeggen van als je nou zo'n munt wil hebben, wat die BRICS-landen dus willen, moet je in ieder geval een sterke economie hebben. En dat is China niet, maar Rusland en Brazilië zijn dat al helemaal niet. Nee, precies. Er zit wel een hoop kletskoek over die BRICS-landen. Laten we dat vooral niet al te serieus nemen. En wat dan natuurlijk, waar het nooit over gaat bij dit soort van gelegenheden, het wordt allemaal gemeten aan de economie of aan mogelijke militaire standpunten of mogelijkheden. Het gaat nooit over soft power. Als je nou naar de wereld kijkt en je kijkt naar de wereld in de afgelopen 3/4 eeuw, wat valt het dan op? Dan de enorme soft power van het Westen. Of het nu muziek is of film of romans of weet ik veel waar je het precies over wil hebben. Soft power is op lange termijn een factor van het allergrootste belang. Je kunt er niet mee schieten, maar soft power is enorm belangrijk in de wereld. En soft power ligt aan de kant van het Westen. Niet bij al deze half criminele oplichters, niet waar, in die landen waar we het nu net over gehad hebben. Maar zit er ook niks in de kritiek van die BRICS-landen dat ze zeggen, ja, Amerika zet die dollar vooral in als economisch wapen? Nee, er is alle reden voor kritiek op de rol die de Verenigde Staten de afgelopen jaren gespeeld heeft. Ook in de World Trade Organization, ook in het IMF en dat soort van... zeker de Amerikanen hebben vaak een heel kortzichtige, egoïstische soort van beleid, kinderachtig soort van beleid gevoerd. Maar dat neemt niet weg dat het grotere plaatje, zoals dat heet, de bigger picture, is dat het Westen nog steeds op deze planeet, wat je er verder ook van mogen denken, zeer dominant is. Is dat in alle opzichten een zegen? Nee, niet in alle opzichten. Is dat in sommige opzichten een zegen? Ja, in sommige opzichten wel. He, uiteindelijk kun je zeggen, dit ziet er in Amerika politiek niet goed uit, maar het is een iets totaal anders dan Brazilië, Rusland, China, India, met die vervelende Modi. He. Nee, het is enige realiteit is hier toch wel geboden. Ik vind ook dat er heel makkelijk van die geopolitieke kletspraakjes verkocht worden. Ik zie dat allemaal niet zo. En laten we eerst al die lui niet thuis, Zuid-Afrika, Rusland, kom op. Laten ze eerst hun eigen handel eens op orde brengen voordat ze praatjes gaan houden over de concurrentie met de G7. Ja, er waren wel ruim 40 landen die interesse hadden, hè, om ook lid te worden van die BRICS-gezelschap. Ja, vast en zeker, ja. Ik wens er veel sterkte mee. Misschien kunnen ze gezamenlijk een postzegel uitgeven. Inderdaad, Saoedi-Arabië, Algerije en Argentinië. Ja. Je zegt het al, Saoedi-Arabië ook een criminele staat, eerste klas, met die afschuwelijke Salman. Algerije niet, waar 1 grote gigantische ramp in allerlei opzichten. Het is geweldig, ja. Kijk, ik mag daar natuurlijk helemaal niet om lachen, dat is asociaal, zonder meer. Maar het maakte op mij echt een tragicomische indruk, dit gezwets zo over die BRIC-landen. Niet waar. En een nieuwe wereldorganisatie, niet waar, die dit Westen dan van de troon ging stoten. Nee, dat zie ik voorlopig allemaal niet zo gebeuren. Ondanks dat er natuurlijk veel verschillen zijn, zijn die 5 landen die nu lid zijn wel goed voor zo'n 40% van de wereldbevolking, hè? Ja, dat wel. Nou ja, ze zijn er ongetwijfeld trots op, maar je hebt geen bal aan de wereldbevolking wanneer die mensen ook niet, laten we zeggen, economisch enig gewicht hebben. En in dat opzicht is China natuurlijk wel een reus van betekenis op het wereldtoneel. Maar ik heb zitten lachen over die andere. Brazilië woont ook wel, wat zat zijn, 200 miljoen mensen. Maar ja, iedereen zal toegeven dat het een chaotisch land is. Ja. En ook hier spelen die geopolitieke belangen op de achtergrond natuurlijk weer. Want Rusland zal natuurlijk ook proberen om, ondanks de sancties, hier wel weer wat voor elkaar te krijgen. Ja, maar of ze nou... Ik bedoel, wat Rusland eraan heeft, dat Argentinië ook van zich aansluit bij de BRIC-landen, dat zie ik niet zo 1-3 gebeuren. Als ik nou de BRIC-landen een beetje bekijk, is dat ze gaarne profiteren van de goedkope levering van energie door Rusland, maar dat ze verder met het conflict liefst helemaal niks te maken hebben. Oké. Dus ondanks dat ze gaan uitbreiden met hoeveel landen het ook zijn, verwacht jij niet dat dit een serieuze... Wordt dit nou een concurrent voor de G7 bijvoorbeeld? Voorlopig niet. Voorlopig niet.
Kijk, het Westen is al... Het doet een beetje denken aan de roman. Ik weet niet wanneer het begonnen is, maar de roman had geen toekomst. Dat hoefde niet meer. De roman was helemaal uit de tijd. Maar er worden nog steeds miljoenen romans geschreven en gelezen. Ook het idee dat het Westen is voorbij. Nou, misschien is Amerika minder dominant geworden dan het in 1955 was. Ik geef het toe omdat de economische verhoudingen in de wereld ook ondertussen flink veranderd zijn. Maar het Westen als een complexe combi van militaire macht, van soft en hard power, is nog steeds dominant op de planeet. Nog even afgezien van het feit dat we als totale planeet, laten we het maar even groot houden, niet waar, een reeks van gezamenlijke belangen hebben die uiteindelijk ook het gezamenlijk belang zijn van al die sufferlanden waar we het over hebben gehad, Zuid-Afrika, Argentinië, Algerije, ik bedoel één grote collectie van losers, die er uiteindelijk ook belang bij hebben dat we die op de planeet een heleboel naar de kloten halen. Ja. Nou, veel besproken weer. Mocht je de volgende aflevering vanzelf in je feed willen ontvangen, abonneer je dan eventjes op deze podcast. Dat doe je op de plek waar je nu luistert. Klik even op abonneer of op volg. En dan zie je de volgende aflevering binnen 2 dagen verschijnen in je podcast app. Tot dan! Zit het in een vakantiehuisje op Texel? Er is een nieuw luisterboek. Het caretaker kabinet Zijlstra is nu verdwenen. We hebben de verkiezingen van 67 gehad. Daarin vertelt Maarten van Rossum over alle naoorlogse minister-presidenten. Inclusief het tijdperk Mark Rutte. Ja, die waren historisch in de zin dat voor het eerst sinds het algemeen kiesrecht, man- en vrouwenkiesrecht was ingevoerd, de confessionele partijen niet langer een meerderheid in de Tweede Kamer hadden. Je downloadt het nieuwe luisterboek van ruim 3,5 uur via de link in de show notes. En in de podcast Sea Level gaat het over de kwantumrevolutie. Na AI krijgen we de kwantumrevolutie. En wat dat betekent voor jouw leven hoor je in de podcast Sea Level. De link staat in de show notes.